Ja, ik ga even goed. Ik vond het verschrikkelijk. Een maandalien brutst de brand uit in het dwarfshuis de Zuidervinnen in Sewaard. Een dwarfshuis dat door verschillende verenigingen en stichtingen broekt waar, waaronder jeugdzoos het Piepke. Ze dachten dat ze alles van wienen, maar toch de slopers van het paan waren toch nog poedenvol met fotoboeken voen. We gingen eens naar de bron als iets van, oh wat is dat toch schande dat al die fotoboeken voort binnen. En toen bleek vorige week dat de slopers ze voen hingen. Dus toen zijn we er maar weer wat mee. Dus nu ben we zo aan het inscannen om ze toch te behouden. Want we kunnen ze net bewaren. Daar ben ze gewoon echt net, net geschikt voor. Vies, wetter, brandrucht. Margriet en Grietje binnen al dagen dwanen met het inscannen en dat brengt ontenkers mij en mij. Was het eigenlijk erin just is dat heel wat generaties al, bijna traaien denk ik al hier west ha. Mijn mem kom ik bijvoorbeeld zien, maar zei ik omkes en tantes, neven en nichten, gewoon het hele dorp komt daar ook zien. Dat is heel bijzonder. Het gevoel zei van het mij net voort. Dus, maar ik denk dat we gewoon... we gaan digitaal, dat is het allerbelangrijkste. En daarna zien wat kan er nog behouden worden. En om daar misschien toch na je boek nog van te maken of iets in. Dus daar gaan we nog mee aan de slag. We gooien net samen alles voort. Het bestuur van het Piepke zocht naar de toekomst en is drukdwaande met een tijdelijke oplossing voor de jeugdzoos. Op dit moment zijn we bezig met een tijdelijke locatie, een feesttinten. Waar we de komende, waarschijnlijk wel het komende jaar onderdak moeten vinden. En de feesten kunnen organiseren. Dus dat kan ik erop lopen voor de huidige jeugd.